De 15.000 bezoekers doen 5 dagen lang op psychedelische muziek. Dat mocht van de rechter net te luid en daar moest de organisatie rekening mee houden. Toch binnen er zo'n 100 klachten nu binnenkwamen. Verder is er nevens de stichting Groene Ster Duurzaam klagen over wild kamperen. Dat wild kamperen, dat is zonder sanitaire voorzieningen. Dus dat betekent dat mensen hun behoeften gewoon in de omgeving hebben gedaan. Want die konden niet het festivalterrein op. En dat is tot in de voortuin van de wielendwingers gebeurd, zal ik maar zeggen. Op de eerste dag kon de organisatie de drukte van mensen en auto's haast net aan en dat zorgde voor problemen. Ook daar is ook klagen. De organisatie neemt alle klachten serieus en wil ervan leren. Nou ja, dat maar die verkeersopstappingen maar gewoon net weer voorkomen. Dus dat is onze hoofdzaak. En het geluid natuurlijk. Dat blijft een heikel punt en dat zitten we bovenop, gaan we analyseren. Maar vooral die opstappingen, wild kamperen, mooi net gebeuren. Dus dat pak je hem dan aan? Pakken we aan. Ja, absoluut. Het recreatiegebied rent juist leeg en wordt vreed weer vrijlitten voor elke nien. Het had aan 3 weken afsletten west. Wat Groene Ster Duurzaam onbelangt, jouwt de gemeente Ljouwert net weer een vergunning aan sci-fi. Ik denk dat dat voor de gemeente ook onmogelijk is. Er staat in de voorwaarden dat als er serieuze klachten zijn over een festivalhouder, dat hij geen tweede kans krijgt. En Sci-Fi heeft zijn tweede kans deze keer gehad en ik denk verspeeld. Sci-Fi denkt er ook over. Ze zijn tevreden en ze vinden dat Ljouwert en zijn ondernemers weerswezen matten met zijn festival dat mensen uit 84 landen op aankomen. Volgend jaar weer? Ja, nou, we hebben zelf volle positieve energie van het festivalterrein aankomen. Ja, we moeten het in bereid worden, maar wij hebben er in ieder geval heel erg zin in.